Karel Gerards, ja, jullie winnen de derby in het slotkwartier. Hè? Ja, het was denk ik eerste helft even overlopen. De eerste helft was nu aan onze kant niet goed. Ik denk dat Cercle gewoon scherper was. Ze hebben een match minder gespeeld, dus dat is hun voordeel. De tweede helft hebben we veranderd van tactiek van het systeem ook. En we hebben ze gewoon vastgezet op eigen helft. Ze zijn er nog een paar keer door de ruimte die we moeten geven natuurlijk. Hebben ze kunnen counteren, maar ik denk dat zeker in de tweede helft dat we gewoon verdiend te winnen. De passes kwamen er niet echt uit, hè? Van jullie toch in het begin niet? Ja, ik zei eerst zelf was het niet goed. Onzekerheden, slecht in de opbouw, laatste pas. Ik weet niet wat allemaal, dus de eerste helft was niet goed van ons. Maar gelukkig duurde de wedstrijd 2,5 en de tweede helft hebben we wel goed gespeeld. Ook een paar opstootjes, hoort dat erbij? Ja, dat is een derby, dus hoort er wel bij. Maar ik vond dat het nog allemaal binnen de perken was. Oké, dankjewel.